eerste Europese jamboree. Hij had wel geen kabinet meer, maar Ruudje was er ook, op zijn fiets. Heel Europa kwam als land binnen, het oosten ook, en niks op de vlucht. Ze kwamen gewoon uit vrije wil. Duizenden. Even wennen, ineens weg van thuis. Even dimmen dus. Wennen doe je vaak het liefst in je uppie. Daarna was ze ploeteren geblazen, maar we wrongen ons door de kleinste gaatjes en we overleefden het ook nog. Most important thing is get wet and get dirty. Trek hem maar even aan. Ja. Onze beloning kregen we ook. Zoentje hier, zoentje daar. En we hadden vrienden voor het leven. Friend from Norway, and she's kind of like a best friend now. And we've made quite a few other friends as well. Hello, my name is Jenny. I'm English. Where are you? Where do you come from? Kom natuurlijk ook door de organisatie. Die werkte zich het vuur uit de sloffen. Scouts, die kunnen echt alles. Kom met de serre. Dag Jeroen, zeg het maar.
culturen? Zaten we niet mee. Ben je gek? Uit je bol gaan is internationaal. Man, we stonden niet onder, maar tussen de sterren. Het was een knalfeest. Welkom op ons afscheidsfeest. Venant de la France, mais aussi de la Frise, ainsi que ceux venant de la Slovénie, se sent une étoile, un star au ciel, sur terre et sur l'eau. Pendant toutes ces heures, ils ont consommé pas mal de glace, format Magnum. This first European Jamboree is closed. Thank you very much. Au revoir. Tot ziens in 1995. Op de jamboree en de menen zijn in het teken van het milieu. Deze Europese jamboree is een voorschriftje van de wereldjamboree die volgend jaar in Nederland wordt gehouden. En daar worden dan 30.000 scouts verwacht. Jamboree is een soort generale repetitie voor de wereldjamboree die in 1995 in Nederland werd georganiseerd. De deelnemende scouts zijn tussen de 11 en 16 jaar en komen uit 34 landen. Vanmiddag stelden ze zich aan elkaar voor in een lange parade. De komende 10 dagen zullen ze hier gezamenlijk sporten, feestvieren en allerlei thema's behandelen, zoals het milieu. Het doel van dit alles is de verbroedering, die na enkele dagen zal optreden. Dan loopt een Franse scout in het bloedje van zijn Italiaanse vriendje, want dat zijn natuurlijk vriendjes geworden, met het setje van een Poolse scout en met het kompas van een Spanjaard. Premier Lubbers onderschrijft het doel volledig. En als je jong leert om met elkaar om te gaan, en je denkt, absoluut dat is de moeite waard. Dat begint te doen in andere landen en wat je hoort, dat lijkt me prima. Lubbers verrichtte de officiële opening na het nodige ceremoniële vertoon. De happening vindt de komende 10 dagen plaats op het terrein van Walibi Flevolhof in Dronten.